Dag beste kijker en welkom bij deze vijfde Resurrexit-video over de Galatenbrief. In deze video zullen we iets nauwer aanleunen bij het karakter van Resurrexit, namelijk een spirituele retrette, door iets te vertellen over Paulus en God, hun persoonlijke relatie die ze met elkaar hadden, en welke elementen daarvoor voor ons eigen spirituele leven van belang kunnen zijn. Bij ons nog steeds professor Raymond Bieringer. Professor Bieringer, welk soort relatie stelt Paulus voor met God hier in de Galatenbrief? Ik zou eerst en vooral willen beklemtonen, dus de relatie van Paulus met God is de God van zijn Bijbel, is de God van zijn Joods geloof, is de God tegelijk van Jezus Christus. Mm-hmm. En ja, de God van Jezus Christus, dat zien we in het echo van de uitdrukking Abba, die in deze brief terugkomt. Dus de speciale, tedere relatie tussen Jezus en God, dus dat is waarschijnlijk ook historisch een uitdrukking die teruggaat op de aardse Jezus, Abba. En dus hier zien we al, dus een zeer belangrijk element, ook al moeten we heel voorzichtig zijn ook met die uitdrukking Abba, die is soms ook in de exegese iets te veel in het licht geplaatst en misschien soms ook een beetje overdreven. Het is zeker een belangrijk element, maar het is niet zo dat bij Jezus dat totaal anders is dan in het Jodendom. Die tedere relatie vind je ook voor Jezus al op sommige plaatsen in het Jodendom. Jezus is daar zeker ook in een zekere continuïteit. En Paulus neemt dat op en Paulus ziet dan de gelovigen ook als kinderen of zonen van God. Ja, ja. Dus Paulus plaatst ons in die vader-zoon-relatie, vader-kind-relatie. Een ander interessant citaat is waar de Paulus zegt: u hebt God leren kennen, om het daarna te herformuleren. Hij zegt eigenlijk: u bent door God gekend. Ja, inderdaad, dat is een heel interessante correctie, zelfcorrectie die Paulus doorvoert. Omdat hij wil de klemtoon leggen dus op het initiatief van God. Mm. En dat is overal eigenlijk in de brieven van Paulus, kunnen we dat vaststellen. En eigenlijk, ja, maakt deel uit van wat we in de vorige video's hebben gezien. Dus die onvoorwaardelijke liefde van God, die eigenlijk alles vooraf gaat. Mm-hmm. En dus dat is eigenlijk toch de kern van de boodschap die Paulus hier geeft. En ik denk dat, zou ik ook zeggen, is eigenlijk ook de kern van de boodschap die de reformatie terug in het licht heeft geplaatst. En gelukkig heeft de katholieke kerk dan door de eeuwen ook dat terug opgenomen. Omdat dat is een diepe gelovige waarheid die men soms uit het oog verliest, maar waarvoor dus ook de Galatenbrief vooral altijd goed is om ons dat terug in herinnering te roepen. Ja. Dus God neemt door Christus en door de Heilige Geest initiatief, komt ons naderbij met zijn liefde. En het is dus in dat opzicht dat Paulus zegt: wij zijn gekend door God. Wij zijn als eerste gekend en pas in een tweede beweging leren wij hem kennen en is er dus een bepaalde actie van onze tweeën richting God opnieuw. Inderdaad, akkoord. Ja, ja, ja. Ja. En als het omgekeerd wordt, dan wordt het problematisch. Ja, en dat is datgene waar Paulus tegen vecht. Ook een belangrijk element in de spiritualiteit die Paulus hier naar voren wil schuiven is: hij wil mensen vrijmaken voor God. Hè? Dus een sterke nadruk op de vrijheid van de mens. Ja, dat klopt. Dat sluit ook aan bij wat we in de vorige video hebben gezien. Dus met name dat voor Paulus die vrijheid, die eleutheria in het Grieks, een zeer centrale rol speelt. Dat de mens dus voor God en door God vrijheid heeft en zich niet maar laat slaaf maken door alle soorten angsten, door alle soorten pogingen om zijn leven zelf in de hand te nemen. Ja. Opnieuw veel dank, professor Bieringer. Laat u dus geen slaaf maken, behalve misschien van het Resurrexit-kanaal op YouTube. Daar mag u altijd slaaf van worden, een trouwe volger. En graag zien we dus in dat licht terug voor de volgende video.